iedereen in de zaal, man, ik heb een wife voor de MC! Mr. with my nation en kring destiny en dit die flow dat ik doen. Meisjes zeggen check naar zijn boertjes en schoenen. Maar wie met dat bakje en direct op de kloot. Mr. with my nation maar action op je nuts, je huts. Ben net is je rechts, dus lekker kop van je kent de kloot. Meisje kom nog, ik zie nog liever in je bloed en training pakken. Schoen die op de grond trekt, maar je klappen swag shit. Motherfuckers in de eerste, ik wacht aan toe de tweede ronde. En uit de kont stroom de strijd in de ronde. Motherfuckers, ik zeg Mr. with my nation wordt de strips ronde. En kan die flow nasty. Motherfuckers komen af, maar weet van niks, maar je klakje Nike SB shit. Allee, wacht ik hey, dat is Nike B shit. Motherfucker, nee, wacht. Dit ene pakje trekt op de kloot. Het is nou blok op het ene pakje, motherfucker. Zul je alsjeblieft respecten in de volgende ronde, want Mr. Bullen Malaysia moet die shit trekken. Hoodie. Ik breng die hoodie shit naar boven. En meisje moet choppen lopen. Give it up for Buddha! Says he the Yo, what's up? Reply, go! Hey, check dat mijn story als een winter zei ik loop. Het is best dat je zei, we gaan gewoon lopen. Hey motherfucker, check dat mieren. Ze basje met z'n rut. Het is niet van zijn mouwen, ze staan alle dagen achter de rute. Hey, ik ben daar door naar mijn flutten. Check dat mijn story. Woogedy, woogedy, woogedy. Je ziet druk lekker woekie, niemand verstoeit. Hey, dat is alsof we er wel weer in dat doen, dat verdomme. Check dat, ik blijf niet gaan. Wat doe je hier? Je moet hier van voren in komen staan. Je ziet een lekker vis op droog. Check je staan, er zijn 10 mensen, een andere manier van zelf woorden op het podium. Ik wil nog haat met de knoop. Hey, check je die staan met je mutsen. Godverdomme, snap maar zeer aan je pullen. Ik wil nog haat, ik wil nog haat. Want je kunt gillen die samen aan, omdat het vis te klein is. Check, dat is het pres. De kerel heeft nood aan de pessas. De kerel is een product van SS. Als doe ik dat hier omdat ik hele zot zit. Godverdomme, je zou beter naar je kot gooien. Hij was wel niet met mijn drank. Oké. Zeker niet spit met drank of zo van de shit. Precies, ook elkaar niet te veel aan. De bedoeling is dat je lyrical verblumt, dus love, peace, unity en shit like that. Voordat er hier drie spelen direct op kan hier, gaan we even naar de twee verantwoordelijk zien die dat wel aan de kant kan hebben voor mij. Reply! Zijn we klaar? Yo, Buddha! Kom! Yo! Go! Oh! En een beetje stress, wat hebben de kloons? Wist voor de Malaysian slow je streep in je bloos. Je trekt op de kloos, je rapt over fiction. Maar boet van je aan de stad, met dat boet op die kop shit. Speel de plek aan de hand, nu gezien mijn kop zijn kop. Maar Mr. voor de Malaysian, maak die flips en je weet dat niet top is, dus nog. Wat wakker, maar je bandje. Shit is slecht, ja. En ik komt goed, maar ik kantje moet weten. Dat normale dingen zijn, shit komt goed like klaar. Maar ik zijn maar hier komt niet ontgaan. Je wil mijn butt smit, je zit blik vet, motherfucker, kan die flow, maar daar is niet meer shit. Was Frans, de man is niet, zo wel doen, maar de Engels zoek je afgeschud, maar motherfucker, klap niet op mijn schoen. Het is mijn boots, dit is mijn warzone, en als je man ziet, kop per kop, zeg ik hoe het klopt, dan pak de hele dag door, ik vind het lekker. Maar mijn ma, of je ma, dat shit over Max vind het lekker. Ze vinden het goed, ze vinden het shit, nee, dat is niet mijn bloed. Buddha! Yo, Buddha! Say. Yo, shit! Go! Oh! Hey yo, maar niks je weet. Zes wanneer is dat een motherfucking dis? Hey chief, de jaar geleden nog je aan de keten gelegen. Hey motherfucker, kan je hier dus verleden? What the fuck doe je hier in West-Vlaanders? Maar die shit kan hier heel anders. Ik wil niet dat niet voor begin dis, maar godverdomme. Ik kreeg je heel klein, just like je pek en je broekje. Doe hier wat stoer, maar je zit niet just gelijk van Roep en Blaniers. Propaganda-artiest van mijn kloot. Godverdomme, je zou beter naar rust gaan lopen. Like dat ik dat just al zei in de eerste ronde. Voor je just niet meer. Just gelijk dat je moeder gisteren poepte. Yo, ik doe like dat in Ieren. Just at de beat weg voor in a cappella. En dat doe ik met mijn dikke spieren. Ieren en mijn broek. Godverdomme, ik kom roren dus de noeg. Als ik voor je sta, rechter voor je trappen. Je fans hier en geen smaken. Dus het is best dat je weer in je bed gaat maken. Jury! Oké. Wie dat is
wel. Van wie? Dat toch wel, hè? Ja, ik moet voor hem gaan krijgen. Wat is Oké. het? Die laatste ronde, dat was bijna. Ik heb er een paar hele schone dingen gehoord. Ja, ook. Nee, goed, Alle twee is gewoon gedaan, maar we gaan ook al zien. Iets meer variatie in de disses en... Oké, twee. Nu ben je ook C. Maar hij heeft ook een coole flow, zo die triple rechtdoor hand van de stick. Ik wil eerst maar toch C iets harder met punchlines en dan. Derde stem van C, dat wil zeggen dat C sowieso deur is, maar nou Maar ik hoortje. wil als juist zeggen, Boeddha, je flow is heel cool, maar wees dat je voor battles jezelf een beetje moeilijk maakt, omdat je zo gefocust zit op je flow. C kom met punches en pak je dat door. Wees dat je ietsje minder gaat focussen op je woegere, dat je wees van je zegt, ga je misschien meer op je tegenstander kunnen focussen en ga je achter kunnen komen qua punches. Maar sowieso respect, maar kijk, maar dat moet wel als C. Goeie eerlijke commentaar van de jury, het zal wel zijn, maar hey, iedereen, mannen, Kalawari!